Hallo allemaal! Vandaag gaan we een leuke challenge doen. Helder slijm Versus fluffy slijm. Als je niet weet hoe je deze slijmen moet maken, bekijk dan ook eventjes onze andere video's. Hoe maak je helder slijm? Fluffy slijm voor beginners. Dit zijn alle gouden dingen die we in onze slijm gaan doen. En we hebben allebei hetzelfde. Dus we gaan kijken welke dat de mooiste gaat worden. Let's go! We gaan beginnen. En ik ga wijzen wie als eerste mag beginnen. Devon! Devon mag als eerste. Wat ga je nemen? Oeh, wat is dat? Dat zijn Discoballetjes. discoballetjes. Ja, dat zijn eigenlijk gouden pareltjes. Ja. Deze mag je in de fluffy slime doen. Wow. En Emily moet natuurlijk hetzelfde erin doen. Ook onze gouden pareltjes. Doe het er maar in. Wow. Wat ga jij nu nemen? De kroontjes. Wauw, dat is mooi. En die gaan we er ook in doen, hè? Ja. Ja, doe maar. Woep. Devon mag ook de kroontjes erin doen. Ja. Hopseboom. Daar liggen de kroontjes. De volgende. Wat ga je nemen? Oeh, de grote pot met... Glitter. Met glitters. Wow! Ah, mooi. Wauw. Dat is al mooi goud. Emily, jij mag dat ook doen. En eens kijken wat dat gaat geven. Wauw. Oeh, dat is wel veel, hè? Ja. Ik denk deze. De kleine potjes. Wat zit er in het klein potje? Bloemetjes. Bloemetjes. Oh, eens kijken. Wauw. En nu de volgende. Wat is dat? Ik weet het niet zo goed. Weet je het niet? Dan gaan we eens kijken. Oh, wauw. Wow. Dat is mooi. Ja. Dan mag Emily deze ook nemen. Deze is wat ik al ga nemen. Weet je het al? Als laatste mijn speciale ingrediënt. Wauw. Wat zit er nog in? Misschien niet. Ja. Hoeveel spulletjes hebben we nog om erin te doen? 4. Wat is dat? Dat zijn kleine hartjes. Oh, kleine hartjes. Wauw. Gouden hartjes. Dat is heel mooi. Ja. 3, 2, over het mooie balletjes. Heel mooi. Ja, Devin, jij mag ook de hartjes nemen, jongen. Ja. Heel mooi. Het is echt al heel mooi goud. Devin. Oeh, het potje met folie. Oh. Wow. Oh my. Doe het er maar in. Ja. Oh. Wauw. Oh,
is nog veel. Is er nog veel? Ja. Ik ga er ook lekker op mijn hand doen. Wow. Oh, Wauw. dat is mooi. Dat is mooi, hè? Mooie gouden folie. Even spreiden, dan is het Ja, mooi. heel mooi. Het ziet er wel kei mooi uit, hè jongens? Ja! De volgende. Ik denk dat ik ga voor deze kleine potje. En wat zit daarin? Mooie gouden. Doe niet mooie gouden. Wat zit erin? Mooie gouden glitter. Oh, mooie gouden glitter. Ik ga die niet op de folie. Misschien. Oeh. Dat is mooi. Het lijkt dat ik dat op een zakdoekje doe. Over de folie. Ja. Dan zien we het wel niet, hè? En dan nu de laatste. Ja, het laatste potje. En dat is nog Gouden. glitter. Ja. Oh. Oh, my. Ik denk als ik het hier zou doen. Veel. Heel mooi. Wij hebben er alles in gedaan en het ziet er al kei mooi uit. En dan is het nu tijd om te Mengen! mengen. Wie gaat er eerst mengen? Helder slijm of fluffy slijm? Moet ik weer gaan wijzen? Helder of fluffy, helder of fluffy, helder of fluffy, helder fluffy. Helder! Jij mag direct ook mengen, hè? Nu ben ik eens benieuwd. Oh, wow! Lukt het nog om te mengen of niet? Ja, het lukt nog wel. Ik denk dat we een beetje te veel dingen erin gedaan hebben. Ja. Oh. Nee. Oei, oei, oei. Wow, dat is mooi. En dan gaan we ook de fluffy slijm mengen. Ben je klaar? Ja. Ja, ben benieuwd. Wow, dat is wel mooi, hè? Ja. En hoe voelt die? Goed. Ja? Wow. Goed mengen. Eens kijken. Wow. Deze is ook heel mooi. Wat vind jij? Heel leuk. Heel leuk. Wauw. Welke slijm vind jij thuis de mooiste? De fluffy slijm of de helder slijm? En wat denken jullie? Wij gaan opruimen en tot de volgende Keer. Bye!